Contemplatie voor het zingen. De Sangha wordt uitgenodigd om terug te keren tot haar ademhaling, zodat onze gezamenlijke energie van volle aandacht ons samenbrengt als één organisme en ons laat stromen als een rivier zonder afscheidingen. Laat de hele Sangha ademen als één lichaam, zingen als één lichaam, luisteren als één lichaam, de grenzen van een denkbeeldig zelf doorbreken en ons bevrijden van het meerderwaardigheidscomplex, het minderwaardigheidscomplex en het gelijkwaardigheidscomplex. And I turn for cloudless night times. The beauty and stability of Buddha's teaching is seen in mountains and rivers. How splendid is the vulture beak, how beautiful the light that shines from Buddha's brow, illuminating the space that paths to the Nada Pushpa assembly. We will go to continue the true teachings and practices. We take refuge in the Buddha, ever present. The Dharma truth is infinitely lovely, the precious words of Buddha, like fragrant flowers floating down from the heavens. The wonderful Dharma is plain to see. It is recorded luminously in three transparent baskets, from generation to generation, handed down in 10 directions, so that today we can see our way. We bow to learn with our hearts. We take refuge in the Dharma, ever present. The Sangha truth is infinitely precious, a field of merit and good seeds. The three rows and begging bowl are symbols of freedom. The mindfulness trainings, concentration and insight, support each other in mindfulness day and night. The Sangha tells and wisdom
foundation for us to realize the fruit of meditation. With one heart we come home and take refuge in the Sangha ever present. So, with respect to my teacher, dear Sangha, dear friends, dear children, today is the 11th of August in the year 2015. We are in the Institute of Applied Buddhism on the second day of our retreat for the Dutch-speaking people. Lieve, met respect voor Thai, onze leraar en onze broeders en zusters en vrienden. Welkom allemaal op de
11 augustus in het jaar 2015, op de tweede dag van de retraite in het Europees Instituut voor Toegepast Boeddhisme. And we're going to begin our talk this morning with 3 sounds of the bell. And you know what to do when you hear the sound of the bell. En we beginnen onze lezing vandaag met het luisteren naar 3 klanken van de bel. En je weet wat je moet doen als je de klank van de bel hoort. We sit in a very beautiful and very comfortable position. Dan gaan we zitten op een hele mooie If we can manier. cross our 2 legs, that's very good. En als we onze benen kunnen kruisen, dan is het heel goed. And our body feels very soft, like a cat sitting in front of the warm fire. En ons lichaam voelt heel zacht, alsof een kat die voor het warme haardvuur zit. And when we listen to the sound of the bell, it goes deeply inside of us, and we breathe in to feel the sound of the bell going deep into us. En als we luisteren naar het geluid van de bel, dan laten we de klank diep in ons doordringen. En dan ademen we in om het geluid binnen te laten komen. And then we breathe out to feel our soft body, very soft, very comfortable. En dan ademen we uit en dan voelen we ons lichaam heel zacht en heel comfortabel. And so we hear 3 sounds of the bell, and each sound of the bell, 3 breaths. En dus we luisteren naar 3 klanken van de bel. En na elke klank van de bel zijn er 3 ademhalingen. How many breaths? 3 sounds of the bell. 3 breaths for each sound of the bell is how many breaths? Dus hoeveel ademhalingen is dat in totaal? We luisteren naar 3 klanken van de bel en dan ademen we 3 keer na elke klank. Hoeveel is dat samen? Zeg het. I think so. 9. Yeah. Thank you for 9. talking English. Dankjewel dat je Engels spreekt. Okay, so we're all ready for the sound of the bell. Dus nu zijn we klaar om te luisteren naar het geluid van de bel. So, dear Sangha, in the southwest of France, there is a monastery called Plum Village. Lieve Sangha, in het zuidwesten van Frankrijk, daar is een klooster en dat heet Plum Village. Has anybody been to Plum Village before? Is er iemand al wel eens in Plum Village geweest? Steek je vinger maar op. Oh, very good. Heel So, goed. here is like Plum Village. En hier is het net zoals in Plum Village. And every summer in Plum Village, they have a retreat for 1 month. En elke zomer in Plum Village hebben ze een retraite van een hele maand. And they have a program for children in the retreat. En ze hebben ook een programma voor de kinderen in die retraite. And this year there were so many children. And Sister Shangyin will tell you how many children there were in the retreat in Plum Village. Maybe 150. Huh? I don't know how many. En zo, er waren heel veel kinderen. En ze zegt dat ik jullie wel zal vertellen hoeveel dat er waren. Dat weet ik ook niet. Misschien 150 in 1 week. Yeah. And 1 year, a long time ago, when I was in Plum Village, a mother came with her little boy for the summer retreat. En op een keer, lang geleden, toen zij in Plum Village was, toen kwam er een moeder naar de retraite met haar zoontje. And the little boy asked, "Where is the television?"
En haar zoontje vroeg, waar is de televisie? And we said, sorry, there's no television. En we zeiden, sorry, er is geen televisie. He said, oh, then I don't want to stay here. It's too boring. En toen zei hij, nou, dan wil ik hier niet blijven, dat is te saai. And his mother was very worried. She didn't know what to do. En zijn moeder, die maakte zich heel veel zorgen. Ze wist niet wat ze moest doen. So she asked one of the nuns, what can I do? My little boy, he says he won't stay here. He wants to go to the beach. He wants to go somewhere where there's a television. En toen ging ze naar een van de zusters toe en ze zei, wat moet ik doen? Mijn zoontje die wil niet blijven. Hij wil naar het strand. Hij wil ergens heen waar er televisie is. And the nun said, don't worry. I know what to do. En de zuster zei toen, maak je geen zorgen. Ik weet wat je moet doen. So she went to the little boy and she said, you only have to stay here 2 or 3 days just to see what it's like. And then you can go to the beach and you can watch the television after 3 days. En toen ging die zuster naar dat jongetje toe en toen zei ze, je hoeft hier maar 2 of 3 dagen te blijven. En daarna kan je naar het strand of televisie gaan kijken als je dat wilt. And then she said to the other children, come and play with this little boy. Show him around. En toen zei ze tegen de andere kinderen, kom met dat jongetje spelen en laat hem alles zien. And after playing with the other children, he felt so happy. He didn't think about the television and the beach anymore. En nadat hij met die andere kinderen had gespeeld, toen was hij zo blij. En toen dacht hij helemaal niet meer aan de televisie en het strand. So he stayed for a week and then his mother said, okay, we can go to the beach now. Dus toen bleef hij een week en toen zei zijn moeder, oké, nu kunnen we naar het strand. And he said, I don't want to go to the beach. I want to stay another week. En toen zei hij, ik wil helemaal niet naar het strand. Ik wil nog een week blijven. So I think in the monastery we can have a lot of fun and we can be very happy. Dus ik denk dat we in het klooster heel veel plezier kunnen hebben en heel gelukkig kunnen zijn. This has something to do with the question of being at home. En het heeft te maken met de vraag van thuis zijn. Can I ask you, where is your home? Kan ik jullie vragen, waar is jullie thuis? Can you tell me? Yes. She says, really, I feel most at home in the EIAB. Oh, okay. Yeah. So I was expecting somebody to say something like Rotterdam or Amsterdam. Ze verwachten dat iemand zou zeggen, nou Rotterdam of Amsterdam. But it's true. Your home is where you feel at home. Maar het is waar je thuis is, waar je je thuis voelt. And I think you feel at home when you don't have any fear, when you're not afraid. En ik denk dat je je thuis voelt als je geen angst hebt, als je niet bang bent. So sometimes when you're in your home with your family, do you sometimes feel afraid? Dus als je soms thuis bent met je familie, voel je je dan wel eens bang? Ben je wel eens bang? Like if your brother and sister are shouting at you, or your mother and father are shouting at you, do you feel afraid? Dus bijvoorbeeld als je broer en je zus tegen je schreeuwen, of je vader en moeder tegen je schreeuwen, ben je dan bang? Because when you feel afraid, you don't feel at home. Want als je bang bent, dan voel je je niet thuis. And sometimes at school, do you feel afraid? En when you're in the school? Ben je wel eens bang als je op school bent? Because if in the school you feel afraid, you don't feel at home in the school. Want als je op school wel eens bang bent, dan voel je je niet thuis op school. Are you afraid when you come here that the monks and the nuns will shout at you? En ben je bang dat als je hier komt dat de broeders en zusters tegen je zullen schreeuwen? If you're afraid, you won't feel at home here. Als je bang bent, dan zul je hier ook niet thuis voelen.
So what should we do when we feel afraid? Dus wat moeten we doen als we bang zijn? You're at home or you're at school and you feel afraid. What should you do? Als je thuis bent of op school bent en je bent bang, wat moet je dan doen? You know, here is my navel. Hier is mijn navel. Can you put your thumb on your navel? En je doet je duim op je navel. These are 4 fingers. Het zijn 4 vingers. Can you put your 4 fingers underneath your navel? En dan doe je 4 vingers onder je navel. And then where your little finger is. En dan waar je pink is. Can you push like that? Kun je daar drukken waar je pink is. Dus 4 vingers onder je navel, daar is je pink. Kun je daar drukken. Can you feel this place? Here. Voel je die plaats? Yeah. So when you are afraid. Dus als je bang bent. When you want to breathe deeply. En je wilt diep ademen. So you can feel this place here. Dan kan je die plaats voelen. This is the root of your body. En dat is de wortel van je lichaam. You know that a tree has a root. Weet je dat een boom heeft een wortel? Go very deep into the earth. En de wortels van de boom gaan heel diep in de aarde. And when the wind is blowing very strong. En als de wind heel hard waait. It doesn't move. Dan beweegt de wortel niet. But the branches up here, they move a lot in the wind. Maar de takken daarboven, die bewegen heel hard in de wind. And sometimes the branches break in the wind. En soms breken de takken in de wind. But the root, it doesn't move. Maar de wortel beweegt niet. So when you feel afraid, it's like the wind is blowing. Dus als je bang bent, dan is dat als de wind die waait. If you stay up in your head, then you just feel the wind blowing up in your head. Als je in je hoofd blijft, dan voel je alleen maar die wind die in je hoofd blaast. So you have to come down here. En daarom moet je you have to take a deep breath. Daarom moet je daar naar beneden gaan en een diep ademen. Down here. And then you take a deep breath out. Een diepe inademing en een diepe uitademing. So now we're going to listen to a sound of the bell. En nu gaan we naar een klank van de bel luisteren. Take a deep breath that goes right down to this place here. En dan gaan we diep ademen naar die plaats. Take a deep breath out. And we don't have to be afraid anymore. We can do that 3 times. En dan ademen we diep uit. En we hoeven niet meer bang te zijn. En dat doen we 3 keer. So when you do like that, you feel like a tree. Your root is in the ground, and you don't have to sway around. You feel very solid. Dus als je dat doet, dan ben je als een boom. Je wortel is diep in de grond en je hoeft niet op en neer te zwiepen en je voelt je heel stevig. So if in your family anyone is shouting at you or shouting at someone else, the best thing you can do is to breathe like that. Dus als er bij jou thuis iemand boos is op iemand anders of op jou, dan kun je op die manier ademen. And if in the school one of the other children or your teacher is shouting at you or saying something unkind to you, you can do like that. En als er op school een ander kind is, of misschien je leraar die boos op je is, of die iets onaardigs tegen je zegt, dan kan je ook zo doen. Sometimes the Buddha used to talk about what happened long time ago in the past.
En soms had de Boeddha het wel eens over iets wat heel lang geleden gebeurd was. The Buddha said that one time, a long time ago, the Buddha was a tree. En de Boeddha vertelde dat heel lang geleden de Boeddha een boom was. And do you know something? That a long time ago you were also a tree. En weten jullie dat heel lang geleden jullie ook een boom zijn geweest? The scientists say that you share some of your genes with the trees. En de wetenschappers die zeggen dat jullie een beetje dezelfde genen, sommige genen, hetzelfde zijn als die van de bomen. There was a philosopher who called Thomas Nagel. He wrote a book, and the book is called What Does It Feel Like to Be a Bat? En er was dus een filosoof en die heeft een boek geschreven. En dat boek heette Hoe voelt het om een vleermuis te zijn? And what does he say in that book? He said, we can't know what it feels like to be a bat because we are not a bat. En wat hij toen zei in het boek was, we kunnen niet weten hoe het voelt om een vleermuis te zijn, want we zijn geen vleermuis. You know, a bat, it has a kind of radar, and it knows, without being able to see, it can feel what is in front of it. En een vleermuis heeft een soort radar en zonder het te kunnen zien weet hij wat er voor hem is. Well, the philosopher said we don't have that kind of radar, so we can't know what it's like to be a bat. Dus die filosoof die zei, wij hebben niet zo'n radar, dus we kunnen ook niet weten hoe het voelt om een vleermuis te zijn. And the same is true of a tree. En hetzelfde geldt voor een boom. A tree, it stands outside the whole winter. The snow falls and the tree stands there. But we human beings, we don't stand outside in the winter. De boom die staat de hele winter buiten en het sneeuwt en de boom is daar nog steeds buiten. Maar wij mensen, wij zijn niet buiten dan. So that if the philosopher wrote a book called What Does It Feel Like to Be a Tree? He would say we can't know what it feels like to be a tree. Dus als die filosoof een boek zou schrijven met de titel Hoe voelt het om een boom te zijn? Dan zou die antwoorden, dat kunnen we niet weten, want we zijn geen boom. But the Buddha said he remembered what it felt like to be a tree. Maar de Boeddha zei dat hij zich nog herinnerde hoe het was om een boom te zijn. And maybe you also, you can remember what it felt like when you were a tree. En misschien kan jij je ook nog wel herinneren hoe het voelde om een boom te zijn. So one day I went to the tree and I put my arms around the tree. Dus op een dag ging ik naar een boom en ik deed mijn armen om die boom. And I said to the tree, oh, you stood here the whole winter with the snow falling. How you managed to do it? And now in the spring you have lovely green leaves. How did you do it? En toen zei ik tegen die boom, hoe heb je dat voor elkaar gekregen? Je hebt hier de hele winter gestaan terwijl het sneeuwde. En nou is het lente en nou heb je van die prachtige groene blaadjes. Hoe heb je dat voor elkaar gekregen? And I felt what it was like to be a tree. I felt my roots deep in the ground and I felt my branches high in the sky. En ik voelde hoe het was om een boom te zijn. Ik voelde mijn wortels diep in de grond en mijn takken hoog in de lucht. So I think if we practice meditation, we can say to the philosopher, I know what it feels like to be a tree. Dus Because I was a tree once and I still am a tree. Dus als we meditatie beoefenen, dan kunnen we tegen die filosoof zeggen, ik weet hoe het is om een boom te zijn, want ik ben ooit eens een boom geweest en ik ben nog steeds een boom. Maybe I can't know everything about what it feels like to be a tree, but I can know some things. Misschien weet ik niet alles over hoe het is om een boom te zijn, maar ik weet wel iets.
So if you like to do a little exercise, today you can go to a tree and you can ask the tree some questions about what the tree feels like. But you need to put your arms around the tree in order to hear the answer. Dus vandaag kunnen we een oefening doen. We kunnen naar een boom gaan en we kunnen hem wat vragen stellen over hoe het is om een boom te zijn. Maar als je dat doet, dan moet je eerst je armen om de boom slaan. En anders kan je het antwoord niet horen. So I hope you have a lovely day. You feel really at home. You don't have to feel afraid of anything. And if you feel afraid, you just remember to take a deep breath. When you hear the sound. Dus ik hoop dat jullie een fijne dag hebben en ervan genieten en niet bang, nergens bang voor zijn. Maar als je ergens bang voor bent, hoef je alleen maar diep te ademen. When you hear the sound of the small bell, please stand up and turn around and bow to your parents and your elders. En dus als we het geluid van de bel horen, dan kunnen jullie opstaan en omdraaien en dan naar je ouders en alle grote mensen buigen. Dear Sangha, I would like us to look together a little bit more about what it means to be at home. Lieve Sangha, ik zou graag samen nog wat verder willen kijken in wat het betekent om thuis te zijn. I thought I would be able to teach the children more, but they already knew what I meant, so I didn't get the chance. En ik dacht dat ik meer aan de kinderen zou kunnen vertellen, maar ze wisten al wat ik wou vertellen, dus ik had niet de kans om het uit te leggen. Because our home is not a place, although we may deep down inside think it is. Want ons thuis is niet een plaats, ook al denken we misschien diep van binnen dat het een plaats is. We know that because even though we go to that place which we call home, we often don't feel at home there. En dat weten we omdat ook als we naar die plaats gaan die we thuis noemen, we ons niet altijd thuis voelen daar. Every day during our retreat, we have an opportunity to listen to the sound of the bell. Elke dag in de retraite hebben we de gelegenheid om naar een klank van de bel te luisteren. And when we practice listening to the bell, we always recite a little verse. Listen, listen, this wonderful sound. It brings me back to my true home. En als we naar de bel luisteren, dan reciteren we altijd een klein versje. En dat zegt: luister, luister, dit prachtige geluid brengt me terug naar mijn ware thuis. We also sing the song very often. I have arrived, I am home, in the here, in the now. En we zingen ook heel vaak het lied: ik ben aangekomen, ik ben thuis, in het hier en in het nu. But however often we listen to the bell and we sing that song, do we really feel at home? Maar hoe vaak we ook naar de bel luisteren, of hoe vaak we ook dat liedje zingen, voelen we ons echt thuis. And if we don't feel at home, why not? En als dat niet zo is, waarom niet? We could look at this from a genetic point of view.
We kunnen daarnaar kijken vanuit een genetisch oogpunt. We know that there are animal species, our ancestors, who have to go back to their birthplace every year as part of their migration cycle. Er zijn dieren, onze voorouders, die elk jaar terug moeten gaan naar de plaats waar ze geboren zijn, als onderdeel van hun migratiecyclus. The salmon, they have to go back up the river again. It's a very difficult journey, but they have to make that journey every year. Zalmen die moeten weer teruggaan naar in de rivier. En dat is een hele moeilijke reis, maar die reis moeten ze elk jaar maken. So we also sometimes we think about our home as being the place we were born in. En soms denken we ook aan ons thuis als de plaats waar we geboren zijn. But however much we may want to go back there, when we go back, we see that we don't necessarily feel really at home. We are still looking for something. Maar ook al denken we dat, en als we dan terug zijn, en dan voelen we ons niet noodzakelijk echt at home. En er is misschien iets dat we nog missen. We feel restless. We voelen ons rusteloos. So what are we looking for? Dus waar zoeken we naar? When we're looking for our true home. Waar zoeken we naar als we op zoek zijn naar ons ware thuis? We're looking for peace. We're looking for freedom. We zoeken naar vrede. We zoeken naar vrijheid. And the Buddha has given us a practice whereby we can touch peace, we can touch freedom wherever we are. En de Boeddha heeft ons een beoefening gegeven waarmee we vrede en vrijheid kunnen aanraken waar we ook zijn. And this morning we talked to the children about breathing when you feel afraid. En vanochtend hebben we het met de kinderen gehad over ademen als we bang zijn. Because breathing, when we know how to practice it correctly, can bring us peace and can bring us freedom. Want als we weten hoe we het moeten doen, dan kan ademen ons vrede en vrijheid brengen. We breathe in such a way that we feel peaceful. We breathe in such a way that we feel at ease. We ademen op zo'n manier dat we ons vredig voelen. En we ademen op zo'n manier dat we ons op ons gemak voelen. The first exercise of mindful breathing is to recognize this is my in-breath and this is my out-breath. De eerste oefening van aandachtig ademen is om te herkennen: dit is mijn inademing en dit is mijn uitademing. It means that I have come back to my breathing. En dat betekent dat ik terug ben gekomen bij mijn ademhaling. Before I was breathing, but I was not aware that I was breathing. Daarvoor ademde ik me ook, maar ik was me er niet van bewust dat ik ademde. So once I've become aware of my breathing, I can then become aware of the quality of my breathing. Dus als ik me een keer bewust ben van mijn ademhaling, dan kan ik me daarna bewust worden van de kwaliteit van mijn ademhaling. Is my breathing making me peaceful? Zorg mijn ademhaling ervoor dat ik me vredig voel? Do I feel free and at ease as I breathe in and out? Voel ik me vrij en op mijn gemak als ik in en uitadem? And it's not only true of my breathing, but it's also true of my steps combined with my breathing. En dat geldt niet alleen voor mijn ademhaling, maar dat geldt ook voor mijn stappen, gecombineerd met mijn ademhaling. When we practice mindful walking, we say with every step,
I am home, I have arrived. En als we aandachtig lopen beoefenen, dan zeggen we bij elke stap, ik ben thuis, ik ben aangekomen. The thing is, we can say it, but we have to practice it. En het gaat erom dat we het niet alleen zeggen, maar het ook beoefenen. This place where I walk, it must be my home. And every step I take, I must arrive in that step. De plaats waar ik loop, dat moet mijn thuis zijn. En met elke stap kom ik aan. So normally when I breathe in, I say home. Dus normaal gesproken, als ik inadem, dan zeg ik thuis, thuis. And as I breathe out, arrived, arrived, arrived. En als ik uitadem, aangekomen, aangekomen, aangekomen. And I can do this anywhere. I can do it in the airport. I can do it in the hospital. I can do it in the monastery. En dat kan ik overal doen. Dat kan ik op het vliegveld doen. Dat kan ik in het ziekenhuis doen. En dat kan ik in het klooster doen. Wherever I walk on earth, I can be at home. Waar ik ook maar loop op aarde, daar kan ik thuis zijn. The reason why I'm not at home is because my body and my mind are not connected. De reden dat ik niet thuis ben, is omdat mijn lichaam en mijn geest niet met elkaar verbonden zijn. And the wonderful thing about my conscious breathing is it connects my body and my mind. En het mooie aan mijn bewuste ademhaling is dat het mijn lichaam en mijn geest verbindt. So I become a united person. Dus ik word een verenigd persoon. And when my body and my mind are not connected, then my mind gets caught in all kinds of thinking. En als mijn lichaam en mijn geest niet met elkaar verbonden zijn, dan wordt mijn geest opgeslorpt door allerlei gedachten. And my thinking doesn't benefit me at all. Maar ik profiteer helemaal niet van dat denken. It can bring me a lot of worry, a lot of anxiety and fear and regret. Het kan me heel veel zorgen geven en angst en spijt. The important thing is to be able to come back and be at one and be at home, and it doesn't matter how long you do it for. Het belangrijkste is om terug te komen en om één te zijn en om thuis te zijn. En het maakt niet uit hoe lang je dat doet. So you can tell yourself just one step, just one breath, to be completely at home. Dus je kunt tegen jezelf zeggen, alleen maar één stap, alleen maar één ademhaling, om helemaal volledig thuis te zijn. You don't need to tell yourself, I need to be completely at home all day. Je hoeft niet van jezelf te eisen dat je de hele dag helemaal thuis moet zijn. But once you've enjoyed being at home in each step, in each breath for a few minutes or a few seconds, then you will know it's possible and you will keep doing it. Maar als je een keer die ervaring hebt om helemaal volledig thuis te zijn, gedurende een paar ademhalingen of een paar stappen, dan weet je dat het mogelijk is en dan blijf je het doen. So we all know the song, I have arrived, I am home. Dus we kennen allemaal het liedje, ik ben aangekomen, ik ben thuis. And in French, je suis chez moi, je suis arrivé. It's the other way around, I am home, I have arrived. In het Frans is het omgekeerd. Je suis chez moi, je suis arrivé. Ik ben thuis, ik ben aangekomen. Yeah. And in Dutch, what is it?
En hoe is het in het Nederlands? You don't have the song? Who is going to make the song in the Dutch language? Dat liedje is er niet in het Nederlands. En ze vragen wie het gaat maken in het Nederlands. You can make the... Floris die heeft het verzoek aangenomen. You can make new music. Ja. But it's not the words, it's the feeling, the practice, the experience. Maar het gaat niet om de woorden, het is het gevoel, de beoefening, de ervaring. And you can practice it not just when you're walking, but when you're eating and when you're brushing your teeth. En je kan het niet alleen oefenen als je loopt, maar ook als je eet en als je je tanden poetst. To arrive and be at home as often as possible during the day is very helpful. En het helpt heel erg als je je thuis voelt en aangekomen voelt, dus zo vaak als mogelijk op een dag. When I clean my teeth, I have the tendency to think, oh, there are more important things I can do when I finished cleaning my teeth. En als ik mijn tanden aan het poetsen ben, dan heb ik de neiging om te denken, als ik klaar ben met tanden poetsen, dan zijn er belangrijkere dingen te doen. So in fact, as I clean my teeth, I'm not really alive. Dus als het zo is, dan als ik mijn tanden poets, dan ben ik niet echt in leven. As we say in English, I don't live cleaning my teeth. En in het Engels zeg je dan, ik leef het tandenpoetsen niet. I'm just thinking about all kinds of unnecessary things. Ik denk enkel aan allerlei onnodige dingen. So I think, and therefore I'm not alive. Dus ik denk en daarom leef ik niet. And so I remind myself as I brush my teeth, I have arrived, I am home. Dus, in the here, in the now. Dus als ik mijn tanden poets, dan herinner ik mezelf daaraan. Ik ben aangekomen, ik ben thuis, in het hier, in het nu. And that reminds me, yes, this is a moment to be alive. This is a precious moment. En dat herinnert me daaraan, ja, dit is een moment om te leven. Het is een kostbaar moment. If I keep running into the future, there is only one place where I'm going to end up. Als ik maar naar de toekomst blijf rennen, dan is er maar één plaats waar dat zal eindigen. And that is my grave or the cremation ground. En dat is mijn graf of de plaats van de crematie. But if I can really enjoy the present moment, I can live in eternity. Maar als ik echt van het huidige moment kan genieten, dan kan ik eeuwig leven. Because the present moment, when lived deeply, is outside of space and time. Want als we het huidige moment diep leven, dan staat het buiten ruimte en tijd. So every step is an opportunity. Every time you brush your teeth is an opportunity. Dus elke stap is een mogelijkheid. En elke keer dat je je tanden poetst, is dat een mogelijkheid. Don't wait for another 100 lifetimes to become Buddha. Dus wacht niet nog 100 levens voor dat je Boeddha wordt. You are Buddha right now. Je bent al een Boeddha. Because the Buddha means being awake in the present moment. Want Boeddha betekent wakker zijn in het huidige moment. It means to really be alive in the present moment. Het betekent echt leven in het huidige moment. And our breathing, our steps, our listening to the bell are all things that can bring us back to life in the present moment. En onze ademhaling, onze stappen en het luisteren naar de bel, dat zijn allemaal dingen die ons terug kunnen brengen in het huidige moment. Our thinking is made of all kinds of mental constructions, all kinds of categories
and comparisons. En ons denken bestaat uit allerlei mentale categorieën, allerlei vergelijkingen. And as human beings, it's very good for us to be free of the kind of comparing that we do all the time. En als mensen is het heel goed voor ons om vrij te zijn van dat vergelijken waar we heel de tijd mee bezig zijn. And this morning when we read the contemplation before chanting, we said we want to be free from the superiority, equality and inferiority complex. Vanochtend, toen we de overwegingen voor het zingen lazen, toen zeiden we dat we vrij wouden zijn van het meerderwaardigheidsgevoel, het minderwaardigheidscomplex en het gelijkwaardigheidscomplex. And most of our thinking is comparing ourselves with other people. En het grootste deel van ons denken bestaat uit het vergelijken van onszelf met andere mensen. And it stops us from seeing ourselves clearly and stops us from seeing the other person clearly. En dat weerhoudt ons ervan om onszelf helder te zien en om die andere persoon duidelijk te zien. When you meet someone, it's very good to look at them as if you see them for the first time. Als je iemand ontmoet, dan is het heel goed om naar die persoon te kijken alsof je hem voor de eerste keer ziet. It's a natural part of being human that we go looking for our true home. Het is een heel natuurlijk onderdeel van ons mens zijn dat we op zoek zijn naar ons ware thuis. I remember when I was practicing in the Tibetan tradition, they used to tell a story. Ik herinner me dat toen ik in de Tibetaanse traditie oefende, ze een verhaal vertelden. And there was someone, he's living in his house, but he decided that he wanted to go and look for his true home. En dat ging over iemand die in zijn huis woonde, maar hij besloot erop uit te gaan om op zoek te gaan naar zijn ware thuis. So he went out of the front door into the snow and over the mountains on a very long journey. Dus toen ging hij de voordeur uit, door de sneeuw en over de bergen op een hele lange reis. And after traveling for many years, he saw a house in the distance. En toen hij jarenlang had gereisd, toen zag hij in de verte een huis. And so he thought, maybe this is my true home. So then he came in the back door of the same house that he had left a long time ago. En toen dacht hij, misschien is dat mijn ware thuis. En dan kwam hij binnen door de achterdeur van hetzelfde huis dat hij jaren geleden had verlaten, op zoek naar zijn ware thuis. And he realized that his true home had always been within him from the beginning. En toen realiseerde hij zich dat zijn ware thuis altijd in hem was geweest, vanaf het begin. It wasn't necessary to go and look for it somewhere outside. En het was niet nodig om er naar op zoek te gaan ergens buiten. And I think Jesus and the Buddha, they also went to look for their true home. En ik denk dat Jezus en de Boeddha ook op zoek zijn gegaan naar hun ware thuis. When Jesus was 12 years old, it said that he went to the temple and his mother came looking for him. Toen Jezus 12 jaar oud was, toen zeiden ze dat hij naar de tempel ging en dat zijn moeder hem aan het zoeken was. And she said, come home. Why don't you come home? En toen zei ze tegen hem, kom naar huis. Waarom kom je niet naar huis? And he said that's not my true home. Maar toen zei hij, dat is niet mijn ware thuis. Yeah.
And the Buddha also, before he was the Buddha, he left the palace and his family to go and look for true home. En de Boeddha, voordat hij Boeddha was, verliet hij ook het paleis en zijn familie op zoek naar zijn ware thuis. So in a way it's necessary for us to feel that restlessness, that malaise, in order for us to go deeper in our practice and find our true home. Dus op een bepaalde manier is het ook belangrijk van ons om naar die rusteloosheid en die malaise te kijken, diep in onszelf te kijken, om ons ware thuis te vinden. And every breath, every step, every sound of the bell, if we live them deeply, they can be our true home. En elke ademhaling, elke stap, het luisteren naar elke klank van de bel, als we dat diep beleven, dan kan het ons terugbrengen naar ons ware thuis. And when we feel ourselves at home, then we can begin to nourish and to heal our body and our mind. En als we onszelf thuis voelen, dan kunnen we beginnen om ons lichaam en onze geest te voeden en te helen. First of all, the Buddha teaches us to be aware of our breathing. De Boeddha onderrichtte ons allereerst om ons bewust te zijn van onze ademhaling. And we can add to that we can be aware of the quality of our breathing. En daaraan kunnen we toevoegen om bewust te zijn van de kwaliteit van onze ademhaling. Is my breathing peaceful? Is my breathing enjoyable? Is it pleasant? Is mijn adem vredig, prettig? Geniet ik ervan? And if not, then I'm not practicing correctly. En als dat niet zo is, dan beoefen ik niet op een correcte manier. So I need to find a different way of breathing. Dus dan moet ik een andere manier vinden om te ademen. We're breathing the whole day long. We have so many opportunities to generate peace and happiness with our breathing. We ademen de hele dag door, dus we hebben heel veel gelegenheden om vrede en geluk op te wekken met behulp van onze ademhaling. If we listen now to a sound of the bell, can we really live the sound of the bell? Can we really live our breathing? Als we naar een klank van de bel luisteren, kunnen we dan die klank van de bel echt leven? Kunnen we onze ademhaling echt leven? So you are mindful of your breathing. Dus dan ben je bewust van je ademhaling. You concentrate on your breathing. Je concentreert je op je ademhaling. And then you have an insight. En dan heb je een inzicht. Once there is mindfulness and concentration, there is always insight. Als er volle aandacht is en concentratie, dan is er altijd inzicht. And the insight is, I am alive. I have a body. En het inzicht is, ik leef, ik heb een lichaam.
Or if you don't like to use the word I have a body, you can say there is life here, there is a body here. En als je er niet van houdt om het woord ik te gebruiken, dan kan je zeggen, er is leven hier, er is een lichaam hier. And you also have the insight, this is a chance for me to take care of my body. En dan heb je ook het inzicht, dit is een gelegenheid voor mij om voor mijn lichaam te zorgen. When my breathing is peaceful, then my body begins to be peaceful as well. Als mijn geest vredig is, My breathing. als mijn adem vredig is, dan wordt mijn lichaam ook vredig. And so the second thing the Buddha teaches us to be aware of is our body. En het tweede waar de Boeddha ons van onderricht om ons bewust van te zijn, is ons lichaam. Because our awareness of our breathing, the peace of our breathing, leads to the awareness of our body. Want het bewustzijn van onze ademhaling, de vrede van onze ademhaling, leidt tot het bewustzijn van ons lichaam. When you are sitting in front of the computer for many hours, you forget that you have a body. En als je heel lang, vele uren achter de computer zit, dan vergeet je dat je een lichaam hebt. So it's very good to download the Plum Village Mindfulness Bell onto your computer. Dus het is heel goed om de Plum Village Mindfulness Bell op je computer te downloaden. And then it will remind you every half hour to breathe. And when you breathe, you remember, I have a body. I have to take care of my body. Want dan herinnert je dat er elk half uur aan om te ademen. En als je ademt, dan ben je bewust, ik heb een lichaam. En het helpt je om te zorgen voor je lichaam. Yeah, the body is something very wonderful. Het lichaam is iets heel geweldigs. It is made of matter and energy. Het bestaat uit materie en energie. And in the body, matter is turning into energy and energy is turning into matter at every moment. En in het lichaam verandert materie elk moment in energie en energie elk moment in materie. And mindfulness is a kind of energy. En volle aandacht is een soort energie. And when we practice mindfulness of our body, it actually changes the way our body is. En als we mindfulness, volle aandacht voor ons lichaam beoefenen, dan verandert dat echt in werkelijkheid de manier waarop ons lichaam is. We don't have to try and change our breath. We don't have to try and make our breath peaceful. We just have to be aware of our breathing and it will become peaceful. We hoeven niet te proberen onze adem te veranderen. We hoeven niet te proberen onze adem vredig te maken. We hoeven ons alleen maar onze aandacht op onze adem te richten en dan wordt die vanzelf vredig. And with our breath we can relax our body. En met ons ademen kunnen we ons lichaam ontspannen. We have tension in our body, which we are not always aware of. In ons lichaam hebben we spanning waar we ons niet altijd bewust van zijn. And the first thing that you do when you sit down to meditate is to release the tension from your body. En het eerste wat je doet als je gaat zitten om te mediteren, is de spanning in je lichaam loslaten. You allow your body to be soft. En je staat je lichaam toe om zacht te zijn. Your body is straight and solid, but it's also soft. Je lichaam is recht
en stevig, maar het is ook zacht. And then you begin to feel where is the tension and you can release the tension. En dan begin je te voelen waar de spanning is. En dan kan je de spanning loslaten. From your neck, from your shoulders. Van je nek, van je schouders. And when you have a relaxed body like that, it's a very pleasant feeling. En als je op die manier een ontspannen lichaam hebt, dan is dat een heel prettig gevoel. And in our practice we should not ignore the pleasant feelings that we have. En in onze beoefening moeten we de prettige gevoelens die we hebben niet negeren. We should allow ourselves to enjoy the pleasant feeling of having a body, a relaxed body. We zouden onszelf moeten toestaan om te genieten van het gevoel van het hebben van een ontspannen lichaam. So after teaching us to take care of our body, to feel relaxed in our body, the Buddha teaches us to take care of our feelings. Dus nadat de Boeddha ons heeft onderwezen om voor ons lichaam te zorgen, ons lichaam te ontspannen, onderwees de Boeddha ons hoe we voor onze gevoelens kunnen zorgen. Eén is het herkennen van de in- en uitademing. 2 is het herkennen van de kwaliteit van de ademhaling. 3 is we staan de adem toe om vredig te zijn en prettig. 4 is het lichaam herkennen. 5 is het lichaam ontspannen. 6 is het genieten van het geluk van het lichaam. 7 is het genieten van het geluk van lichaam en geest. Dear Sangha, when we have relaxed our body and enjoyed the pleasant feeling in our body, we can also look at how we can allow our mind to be more happy. Lieve Sangha, als we ons lichaam hebben ontspannen en hebben genoten van het prettige gevoel in ons lichaam, dan kunnen we ook kijken hoe we onze
geest meer kunnen I think we ontspannen. all Meer kunnen ontspannen. I think we all have an idea of what happiness is. Ik denk dat we allemaal een idee hebben over wat geluk is. But that may be a wrong idea, a wrong perception. Maar misschien is dat een verkeerd idee, een verkeerde waarneming. The important thing is, as in the sutra it says, is to experience happiness rather than have an idea about happiness. Het belangrijkste is, zoals de sutra zegt, om geluk te ervaren. Meer dan een idee hebben over geluk. Sometimes you look at other people and you think, oh, they're so happy. Why am I not more happy? Soms kijk je naar andere mensen en dan denk je, oh, ze zijn zo gelukkig. Waarom ben ik niet gelukkiger? But you can borrow their happiness if you like. Maar je kan hun geluk lenen als je wilt. But you have to make sure that it's real happiness. Maar je moet je er eerst van verzekeren dat het echt geluk is. Because sometimes people look as they're very happy and in fact they're not so happy. Want soms zien mensen eruit alsof ze heel gelukkig zijn, maar in werkelijkheid zijn ze helemaal niet zo gelukkig. Thai often asks us, have you experienced your happiest moment yet? En Thai vraagt ons vaak, heb je je gelukkigste moment al beleefd? And normally people say, no, it's coming in the future. En meestal zeggen de mensen, nee, dat komt nog in de toekomst. So best thing is to experience it as soon as possible. Het beste is om het zo snel mogelijk te beleven. Because we don't know exactly how long we have. Want we weten niet hoeveel tijd we nog hebben. And maybe happiness is something very deep, much deeper than you imagined. En misschien is geluk iets heel dieps, veel dieper dan je kan bedenken. You thought that happiness was living with the person you love most of all. Je dacht dat geluk betekende leven met degene van wie je het meeste houdt. Or passing your examinations. Of slagen voor je examen. Or buying your new car. Of een nieuwe auto kopen. But this has nothing to do really with happiness. Maar dat heeft helemaal niks met geluk te maken. The real thing. Echte geluk. Yeah, yeah. I think a breath, an in-breath and an out-breath can bring deep happiness. En ik denk dat een ademhaling, een inademing en een uitademing veel geluk kunnen brengen. And sometimes out of the deepest suffering, it comes the deepest happiness. En soms komt uit het diepste lijden het diepste geluk voort. And our tendency as human beings is to run away from the suffering. Maar onze neiging als menselijke wezens is om weg te rennen voor het lijden. We try and find little temporary happiness to cover up our suffering. En we proberen allerlei kleine tijdelijke gelukjes te zoeken om ons lijden toe te dekken. Like going shopping. Zoals gaan winkelen. So when you manage to let go of your idea of happiness, dus als je erin slaagt om jouw idee van geluk te laten gaan, you get a chance to experience real happiness. Dan krijg je de gelegenheid om echt geluk te ervaren. So if you have time today, please
write down what your idea of happiness is. Dus als je vandaag tijd hebt, schrijf dan op wat jouw idee is van geluk. Is there something in your life that you feel you just cannot let go of? Is er iets in je leven waarvan je het gevoel hebt dat je het gewoon niet kunt loslaten? Because it's so important for your happiness. Omdat het zo belangrijk is voor je geluk. Maybe if you can let go of that thing, then you can experience real happiness. Misschien is het zo dat als je dat ding kunt loslaten, je waar geluk kunt ervaren. We have the right to suffer. We hebben het recht om te lijden. And our suffering can be very useful for our practice. En ons lijden kan heel nuttig zijn voor onze beoefening. But we also have the duty to transform our suffering. Maar we hebben ook de verantwoordelijkheid, de taak, om ons lijden te transformeren. And when the suffering comes, the idea is not to try and cover it up or run away from it, but to take care of it. En het idee is dat als het lijden opkomt, om het dan niet toe te dekken of weg te rennen, maar ervoor proberen te zorgen. And first of all, we have to come back to our deep breathing. En allereerst moeten we terugkomen naar onze diepe ademhaling. And we say, hello, my little suffering. En dan zeggen we, hallo mijn kleine lijdentje. And we embrace our suffering with our breathing. En dan omarmen we ons lijden met onze ademhaling. And we know that suffering, just like happiness, is impermanent. En we weten dat lijden niet eeuwig is, net als geluk. And so it may be there for 2 days, or it may be there for 1 hour. Het kan er zijn voor 2 dagen, maar het kan er ook zijn voor 1 uur. And we tell our suffering, I know you're impermanent, but you're welcome to stay as long as you like. En dan zeg je tegen je lijden, ik weet dat je onbestendig bent, maar je mag blijven zolang als je wilt. And mindfulness will take care of you for as long as you stay. En de volle aandacht zal voor je zorgen, zolang als je blijft. And usually I do like that, and after an hour it usually has transformed quite a bit. En dat is wat ik gewoonlijk doe. En na ongeveer 1 uur, dan is het meestal aardig wat getransformeerd. Yeah, it could be much less than an hour. En het kan korter zijn dan 1 uur. You know, you can practice very slow walking when you feel uncomfortable, when you feel suffering. Als je je niet goed voelt, als je lijden voelt, dan kan je heel langzaam lopen beoefenen. This is not the kind of walking that we do together, but you do on your own. Dat is niet het soort lopen dat we samen beoefenen, maar je doet het alleen. And breathing in, you take 1 step. En op je inademing neem je 1 stap. And breathing out, 1 step. En als je uitademt, dan nog 1 stap. And you feel very connected with the ground underneath you. En je voelt je heel erg verbonden met de grond onder je voeten. The ground underneath you is solid, so it makes you more solid. De grond onder je voeten is stevig, dus het maakt jou ook steviger. And you use your steps and your breath to stop the thinking. En je gebruikt je stappen en je ademhaling om je denken te stoppen. Because most of the suffering, it comes from your thinking. Want het meeste van je lijden, dat komt voort uit je denken. Yeah, the ways we have of thinking about how things are when they're not really like that.
manieren waarop we denken van zo zitten de dingen in elkaar, als dat niet echt zo is. And after you've walked like that for 20 minutes, some kind of transformation will have taken place. En als je op die manier voor 20 minuten loopt, dan moet er wel een soort transformatie plaatsgevonden hebben. So the Buddha tells us that the most important thing to do in our practice of feelings is to experience joy and happiness. Dus de Boeddha heeft ons onderwezen dat het belangrijkste wat we op het gebied van de gevoelens kunnen beoefenen, is het ervaren van vreugde en geluk. We need to have a balance between happiness and suffering. Er moet een balans, een evenwicht zijn tussen geluk en lijden. It's like if you live in a cold country and you know the winter is coming, in the autumn or the summer you need to cut up the dead trees and prepare the wood for the winter. Het is als je in een koud land leeft en dan als het herfst is of zomer is, dan moet je alvast het dode hout bij elkaar gaan zoeken en in stukken hakken om je voor te bereiden op de winter. And then when it's cold in the winter, you will have wood to keep you warm. En dan, als het koud is in de winter, dan heb je hout om je warm te houden. And the same is true with our happiness. If we have a good store of it, when the suffering comes, we will be much better able to take care of the suffering. En hetzelfde geldt voor ons geluk. Als we een goede voorraad daarvan hebben, dan is het zo dat als ons lijden komt, dan hebben we veel meer geluk in voorraad om voor dat lijden te kunnen zorgen. Every deep and mindful breath, every mindful step which brings you joy is a kind of wood that you can store up. Elke diepe en aandachtige ademhaling, elke aandachtige stap, elke vreugde is een soort vreugde wat je kan opslaan voor later. When you are mindful of your breathing and your steps, you are in touch with all the wonders of life, the beauty of the earth, and these things can bring you a lot of happiness. Als je bewust bent van je adem en je stappen, dan ben je in contact met de wonderen van het leven. En dat kan je heel veel geluk brengen. Happiness is not a long way away. Happiness is there for you, available for you whenever you're available for your breathing and your steps. Geluk is niet heel ver weg. Geluk staat tot je beschikking als je je bewust bent van je adem en van je stappen. And when you're suffering a lot and you begin to breathe and walk mindfully, you're doing the best you can. En als je veel lijdt en dan begin je aandachtig te ademen en te lopen, dan doe je het beste wat je kan doen. And although in the beginning you may not have that deepest happiness, en hoewel je in het begin misschien niet het diepste geluk kan voelen, you are already transforming the suffering. Je bent toch al bezig om het lijden te transformeren. So a practitioner is not someone who doesn't suffer, but is someone who knows how to suffer. Dus een beoefenaar is niet iemand die niet lijdt, maar het is iemand die weet hoe die moet lijden. I would like us to sing together the song I have arrived, I am home in English, and to really feel that we can arrive and we
can be at home in the present moment. Ik zou graag samen het lied I have arrived, I am home in het Engels willen zingen. En dan ook echt te voelen dat we gearriveerd zijn, dat we aangekomen zijn. En dat we thuis zijn in het huidige moment. I have arrived. I am home in the here and in the now. I have arrived. I am home in the here and in the now. I am solid. I am free. I am solid. I am free. In the ultimate I dwell. In the ultimate I dwell. And the ultimate is not possible to describe with words and ideas. En het ultieme kun je niet beschrijven met woorden of ideeën. We just need to practice really arriving with our breathing and our steps, and we will be able to experience the ultimate. Dus het enige wat we moeten doen is om echt aankomen te oefenen met onze adem en met onze stappen. En dan zullen we de gelegenheid hebben om het ultieme te ervaren. Something that is beyond space and time. Iets wat buiten ruimte en tijd is. Yeah. Maybe we can feel that rather than we are, we inter are. En misschien kunnen we dan voelen dat we in plaats van te zijn, dat we inter zijn. But that is a subject for another day. Maar dat is een onderwerp voor een andere dag. Now we need to practice, put into practice being at home and arriving as we do walking meditation. En nu moeten we eerst oefenen in het aankomen en thuis zijn terwijl we tijdens de loopmeditatie.